Deze samenvatting wordt u aangeboden door... Partycentrum De Olde Bed in Weel voor al uw festiviteiten, bedrijfsfeesten of productpresentaties. Breng ook eens een bezoekje aan het Pannenkoekhuus, met wel 100 verschillende pannenkoeken en volop speelgelegenheid voor de kids, zowel binnen als buiten. Op zaterdag 24 november aanstaande in Partycentrum De Olde Bed aan de Nieuwe Straat 10 in Weel een all-in superparty met optredens van onder andere Jan Smit, Lee Towers, Jacques Herp, Els Bakker en Vibe. All-in toegangskaarten zijn verkrijgbaar vanaf €59,75 en daarbij onbeperkt eten en drinken. Kijk ook op www.superparty.nl. De laatste speelronde in de hoofdklasse C afgelopen zondag. Wij waren bij de wedstrijd tussen sportclub Joure, dat inmiddels is gedegradeerd, en de Treffers Kegro. Op Sportpark Zuid, trainer Henk Konings heeft zijn ploeg de opdracht gegeven om lekker te gaan voetballen, want er staat voor hun niets meer op het spel. Voor John Nijenhuis is het eigenlijk anders. In principe staat er niets meer op het spel, want WKE zal ongetwijfeld winnen in Enschede. Maar mocht dat niet het geval zijn, dan maakt de Treffers Kegro nog kans op de titel. U zag nog even Luc Maas in beeld. Hij is degene die zijn laatste wedstrijd speelt, want zijn dienstverband wordt verder niet op prijs gesteld in Groesbeek. Een leuke zondagmiddag, een aangenaam temperatuurtje, een prima veld en een prima acterende ploeg. Want hier is het al in de derde minuut. Jasper Zuidwijk die de thuisploeg op een 1-0 voorsprong brengt. Voorzet van Edgar Gouy komt bij de tweede paal. Dan duikt de hoge er eerst onderdoor en dan is het Zuidwijk die uiteindelijk de 1-0 op het bord brengt. En Joure, het komt er niet uit, want de Treffers Kegro zet meteen de duimschroeven aan. Weer Edgar Gouy en nu is het gelukkig voor SC Joure dat Altenburg op tijd is en onheil kan voorkomen. Rob Segers een pegel en een prima redding van diezelfde Altenburg van Joure. Kijk eens wat een prachtig mooi vlammenschot en die was echt de kruising ingezeild. Waar het niet dat Hessel Altenburg daar de vingertoppen nog tegenaan kreeg. En Joure, het blijft het proberen. Het is duidelijk de mindere. Maar toch proberen ze af en toe wat spel te prikken uit te redden zoals hier. Maar ja, daar schrikt Erik Makai niet van. Verhaar brengt die bal hoog in. Edgar Gouy kan er dan niet bij. Dan is het Poetsila die de bal op de hoge verlengt. Die knikt door en dan is het een prima volley van Colin Heikens die de tweede treffer voor de Treffers op het bord brengt in de 12e minuut. De hoge knop knikt hem door en Heikens een volley in de verre hoek en doelman Altenburg is kansloos. Een hoekschop wordt de bal binnengekopt door de hoge. Die bal gaat er eigenlijk in. Maar scheidsrechter Jaspers heeft gezien dat die bal met de hand geraakt wordt door Nick de Glee. Maar die bal die was al achter de doellijn, zeiden vele supporters van de Treffers. En het was eigenlijk jammer dat de heer Jaspers hier de regels zo streng hanteerde. Maar goed, wanneer doe je het goed als scheidsrechter? Maas, zijn laatste treffer zal het worden in dienst van de Treffers Kegro in de 16e minuut. En hij brengt de thuisploeg op een riante voorsprong van 3-0. En deze man die denkt, was het maar vast afgelopen. Oebele Schokker. Met 10 man, toch probeert het Joure het de Treffers nog een keer moeilijk te maken. Maar dit balletje van Schokker, die krult net te laat naar binnen en spat op de achterliggende kruising. Prima schot opnieuw van Colin Heikens. Maar hij treft het aluminium. Zegers, het lijkt wel een schiettent op Sportpark Zuid. Maar Altenburg weigert te capituleren op dit schot van Rob Zegers, de aanvoerder. Alex Poetsila. Hoog die bal erin. En Van Putten, de man die vertrekt naar IJsselmeervogels na dit seizoen zoals het er nu naar uitziet. Maar hij knikt die bal over. De hoge, Poetsila. En Zegers, nu is het wel raak in de 32e minuut. 4 tegen 0. Rob Zegers is de naam. En een prima
schot in de rechterhoek. Ruststand 4-0. En dan zien we ook nog wat talentjes aan het werk in de rust. Kijk eens even hier. Joris van Meel, de reservedoelman, moet stijlvol naar de hoek. Maar die bal die was erin gedaan hoor. Prachtig inzet. Hier nog zo'n inzet. En nu is hij volledig kansloos. Dus met de treffers in de toekomst zal het waarschijnlijk ook wel goed komen. Gaan we gauw naar de tweede helft. Heikens. Bal voor op Poetsila. Via Heikens tegen de paal. Kan de bal niet geruimd worden. Weer Poetsila. Dan wordt het schot gekraakt. Opnieuw Poetsila. En dan is het eindelijk in de 47e minuut 5-0. Na vier pogingen van de aanvallers van de treffers Kegro. En ondanks dat er dan niet veel spanning op het duel meer is in rust, is het wel een heel aardig duel om naar te kijken. Vooral ook door deze slapsticks hier natuurlijk. De bal had hier geruimd moeten worden, wordt niet goed geraakt door de verdediger van Joure, Poetsila. Eerst kan die nog gekraakt worden, het schot. Maar uiteindelijk wordt het dan toch 5-0. En dan hebben we 47 minuten bijna op de klok staan. Verhaar. Geeft de bal op links mee. Op Etjar Gouy. Heeft de mannen voor het uitzoeken. Dan is het Heikens. Maar Altenburg zorgt voorlopig er nog voor dat de score niet verder op kan lopen. Maar het is allemaal nog niet gedaan. En ondanks dat ze met 10 man staan, blijft de ploeg uit Friesland dapper zich weren. Alleen de overmacht van 11 tegen 10 is natuurlijk te groot. En ook het klassenverschil was eigenlijk met 11 tegen 11 al te groot. Hier moet Makai nog een keer in actie komen. Op een schot van Oebele Schokker. Poetsila. Verhaar geeft die bal op links mee. Etjar Gouy. Wordt de bal voorgegeven. Daar kopt de Hoge hier de bal met het achterhoofd. En gaat hij hoog over het doel van SC Joure. Joure dan weer. Wat een lekkere partij om naar te kijken eigenlijk. Omdat er gewoon leuk gevoetbald wordt. Schokkens. En dan moet Makai opnieuw een heldendaad verrichten om de nul te houden. Maar hij blesseert zich hier behoorlijk. Maar gelukkig kan hij wel verder spelen, zei het met pijn. Maar haring schoonmaken van de week zal wat moeilijker worden, denk ik. Poetsila geeft die bal aan de Hoge. De Hoge ziet dat hier Zegers komt. Die zet een 1-2'tje op. En kijk eens hoe mooi dit afgerond wordt in de 61e minuut. Ja hoor, Rob Zegers. De man met overzicht. Eerst is hier Poetsila die bal leuk meegeeft. Aan de Hoge. De Hoge zoekt dan weer Poetsila op. En dan hier Zegers. 1, 2. En uit het boekje de bal keurig langs doelman Altenburg. En een fantastisch mooie goal. Leuk om naar te kijken. Weer Heikens. Heeft die bal nog voor en dan wordt het nog erger. 7-0 is het dan. Luc de Hoge pikt zijn doelpuntje mee in de 73ste minuut. De bal was er waarschijnlijk al wel ingegaan. Maar hij zet toch nog zijn kruin er op tijd tegenaan. En zullen we de treffer maar op zijn naam bijschrijven. Jan Peters ziet dat het goed zit met zijn ploeg. Geen kampioen. Maar kans op kans. En leuk. Hier nog een redding van doelman Altenburg. Die bal gaat dan via de paal tot corner. En trainer Konings zegt, ja het is niet anders, volgend jaar een stapje lager. Toch zou Joure nog de eer weten te redden. Oebele Schokker krijgt hier de bal, draait naar binnen, haalt met links uit. En dan is ook Erik Makai geklopt in de 81ste minuut en dan mag hij de gang een keer naar het net maken. Prima schot. En uitstekend de eer gered. Ze verdienden dat ook voor hun moedige optreden op Sportpark Zuid in Groesbeek. Dan fluit scheidsrechter Jaspers voor de laatste keer. Wint de treffers Kegro met 7-1. Blijft het evenals vorig jaar tweede. Maar mag het wel meedoen aan de KNVB-beker voor de profs. 7-1. Jong, provincie had 7-1. Een leuke afsluiting. Leuke afsluiting van het seizoen, ja. Daar heb je ook alles mee gezegd, denk ik. Ik denk het wel, ja. Gezien het laatste half jaar en de 56 punten die je hebt, is het toch zuur dat je niet die schaal in de handen hebt. Maar alle credits naar week 1, die zijn ook in staat geweest om de laatste 7 wedstrijden winst om te zetten. Dus alle waardering ervoor. Nou, het gros van de groep die blijft, dus 8 van de spelers die vandaag geacteerd hebben, die zullen er volgend jaar ook weer staan. Dus ik neem aan dat die volgend jaar weer meer gaan doen om de prijzen.